Vandaag een recept uit mijn keuken. Ga ik laten zien hoe je zweezerik kan of hoort te bereiden. Zweezerik is een orgaan en het is een delicaat. Het is een delicatesse. Alleen niet iedereen weet hoe je ermee om moet gaan. Een zweezerik is een klier, valt onder organen. En wij eten bijna altijd de zweezerik van bijvoorbeeld een kalf of een lam. Naarmate je ouder wordt, verdwijnt de zweezerik. Een zweezerik is dus een klier, het valt onder de organen en je kunt het niet zomaar even bakken. Als je goed kijkt, zie je dat er stukjes vet aan zitten en vliezen. En die, vooral die vlies, die moeten we kwijt. En ik moet er even bij vertellen dat deze zweezerik, die ligt in de koelkast 5 uurtjes in water te spoelen en daarna nog een half uur onder de kraan, net zolang het water waar die zweezerik in zit helemaal helder is. Na het spoelen ga ik die zweezerik kort koken. Dat gaat echt 1 à 2 minuutjes in heet water. Hier heb ik een pan met heet water dat kookt en daar gaat de zweezerik in. 1 à 2 minuutjes in heet water. Ik heb hier een grote bak, een bekken met een beetje ijsklonten en koud water. Die zweezerik die gaat vanuit het kokend hete water direct terugkoelen in het ijswater. Die koelt gelijk terug. En dan ga ik met behulp van een klein mesje ga ik dat overtollige vlies verwijderen. Voorzichtig, een beetje help met duim en wijsvinger. En zo trek ik dat hele vlies eraf. Die zweezerik is nu gepeld en zoals je ziet is hij nog rauw van binnen. En het garen van die zweezerik, dat noemen we pocheren. En dat pocheren doe ik in een bouillon. Deze bouillon die is bijna aan de kook. Daar gaat de zweezerik in. En dan doe ik nog wat tijm bij. Peterselie. En shallotje. Een half uurtje. En dat doen we op een graad of 70, 80. Zweezerik die is gaar, die is gepocheerd. Die voelt ook als je hierop drukt dat er meer spanning op zit dan daarnet. En die zweezerik die laat ik gewoon rustig afkoelen op een plateau. Ongeveer een half uurtje terugkoelen. En dan gaan we de zweezerik snijden, bakken en opeten. Afgekoelde zweezerik, die ga ik nu snijden en als er hier en daar nog iets van vlies op zit, dan kun je dat heel makkelijk ook nog corrigeren en verwijderen.